Volgende week hoort u van ons alle resultaten. En dan trouwens ook bewakingsbeelden van een mishandeling waar we nu alvast een gedeelte van tonen. De beelden zijn van donderdag 10 oktober in winkelcentrum Zuidplein in Rotterdam. En er is een begin op te zien van een vechtpartij waarbij een 22-jarige student volledig in elkaar wordt geslagen door twee mannen. Ja, die student was die avond met een medestudent op weg naar een etentje. Nou, die medestudenten die wijst hier naar de vriend als ze net via de draaideur het winkelcentrum inkomt. Ze zat net in die draaideur vast met een man die vroeg of ze alleen was. Daarom wees ze dat dat niet zo was. En die vriend die is in de draaideur vastgehouden door een andere man. Dan komen ze hier uit en die student krijgt dan een duw. En dan wordt hij opeens eigenlijk uit het niets met een vuist tegen zijn hoofd geslagen. Beginnen beide mannen op hem in te meppen, terwijl de vriendin snel wegrent om hulp. En deze mishandeling werd nog veel ernstiger. Ging ook door toen de student op de grond lag en raakte ernstig gewond. Politie en justitie zijn bezig met nog meer en betere beelden. En we hopen ook dat er nog bezoekers van het winkelcentrum zijn die deze mishandeling hebben vastgelegd op bijvoorbeeld hun mobieltje. Neem dan contact op met de tiplijn. Volgende week de rest van de beelden. Hopelijk dus dan ook nog beelden van nieuwe getuigen. Tenzij natuurlijk deze twee daders zo verstandig zijn om zichzelf te melden. Je weet nu dat je wordt gezocht. Neem contact op.